belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een groep vissers is vanochtend naar Forti gegaan en heeft daar een brief overhandigd aan minister-president Gilmar Pik-Pisas. De vissers zijn bezorgd over de militaire oefeningen bij Wakawa in Bandabau. Volgens hen kunnen ze daardoor hun werk niet goed uitvoeren en lopen ze ook gevaar. Pisas bedankte de vissers voor hun brief en zegt dat hij er op korte termijn aan gaat werken om eerst de situatie in kaart te brengen en dan te kijken wat hij kan doen aan het probleem van de vissers. Niet 14 april, maar 1 juni. Dat wordt nu de nieuwe richtdatum voor Sandals om de deuren te openen. Er wordt al maanden hard gewerkt bij Santa Barbara om het nieuwe hotel te openen. Maar als gevolg van de wereldwijde problemen rond vervoer en zeker het vervoer van spullen voor de bouw duurt het langer. Sandals laat weten dat het personeel wel al vanaf 1 april betaald zal worden, maar dat de opening uitgesteld is tot 1 juni. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor de setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Al ruim een maand vraagt het personeel van de ambulancedienst op Curaçao om een oplossing voor hun problemen. Via de vakbond APVO hebben ze een vergadering aangevraagd met minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga. Maar tot nu toe wil de minister niet met de vakbond om de tafel te zitten om te kijken naar de problemen van de ambulance. Volgens Kenneth Bremer van APVO is dat kwalijk en neemt de spanning onder het personeel van de ambulancediensten alleen maar toe. De Rusland-minister van Financiën Javier Silvania lijkt weer teruggekeerd. Gisteren zei minister-president Gilmar Pik-Pisas dat er intern gesproken is over de ophef rond het feit dat 2 bodyguards niet meer voor de minister zouden willen werken. Er zou een rapport zijn geschreven, maar volgens Pisas blijkt na nader onderzoek de situatie mee te vallen. 1 bodyguard werkt gewoon weer voor de minister, voor de andere wordt een oplossing gezocht. Silvania zelf is kritisch over de wijze waarop hij wordt beveiligd, maar volgens Pisas is de rust weer helemaal terug. Volgens de Sociaal-Economische Raad is de productiviteit onder taxichauffeurs op Curaçao laag. Dat blijkt uit onderzoek. De lage productiviteit is ook een probleem. Er is verder een probleem rond de hoge tarieven. Daar heeft de SR al eerder van gezegd dat er aan gewerkt moet worden. Maar er moet ook met de chauffeurs worden gesproken over hoe ze hun werk beter kunnen invullen. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper is blij dat de vergunningen zijn uitgegeven voor de bouw van een nieuwe West End in Otrabanda. Bij het Brionplein ligt dit terrein al jaren braak nadat het voormalige complex in 1941 in de jaren 90 in verval raakte. In 2001 werd het afgebroken, maar nu wordt er dus gewerkt aan een nieuwe West End. Volgens Cooper is dat goed nieuws voor Curaçao en voor Otrabanda. De Extra schrijft vandaag weer over vernielingen die zijn aangericht. Dit keer in Casa Cuna Villa Maria aan de Calle Aura Winkel. Onbekenden zijn binnengedrongen en hebben in de kantoren veel spullen kapot gemaakt. En ook bij de kinderopvang is er van alles vernield. Eerder deze week vonden er vernielingen plaats bij het Savaanhuis van de SGR-groep. De betrokkenen willen dat de politie meer gaat controleren om te voorkomen dat er dadelijk meer vernielingen plaatsvinden op Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.